Matten de Moes is in squallen in sleep vallen. Als hij wekker wordt, in de klas vol met bandjes. Hoe zoenen ze mijn verfje? Waar moet zulke grote eeren? Oh, wacht je. Ik zal heel stil even zien. Matten komt dichterbij. Hij zucht naar de tekeningen van de band. Ian had me reer de moer schilderen. En waar van die grote eeren? Dat vind ik stom. Matten komt nog dichterbij. En dan... Ah, jakkes! Ik krijg weer de pootjes. Bah! Wat is dat? Ah, ja. Nou binnen mijn pootjes heel doorreed. Ik ga hier de verven stikken. Wat viel dat nu ver? Matten rent heen en weer. Die verven die mat van zijn pootjes al. Och, heden. Hij rent samen oer het papier van de been heen. Op het papier komen alle gereerde moezenpootjes. Matten wipt er van het papier af. Hij rent maar smarige pootjes door de vlierpuzzel heen. Oh, wat gaat dat mal. Efter een grote tonne bleef de moes staan. Hallebannen! Wat een smarrige boel. Ik bluw hier eerst maar even. Dan kan ik mijn pootjes mooi. Master rent door de klasse heen. Bij het verven bleef er staan. Maar wat is dat nou? Wat staat er op die tekening? Dat is net een moes. Wat hast nou in Riemer? Dat is dan net een moes? Dat heb ik net in, master. Ik heb al naar wetter. En doe weer het samen zijn. Ik had echt net in. Dat is nu weer. Eerst die blokkentoer en nou dit weer. En net Ian had het dien. Het spooketje zeker in de klasse. Maar dat is nog net alles. Als master bij de vlierpuzzel komt, worden zijn eigen heel groot. Wat zucht er daar? Nou maar het net molder. Die hele puzzel die zit hier onder de rode verven. En net Ian had dat dien verzels? Allebei een skotje van nee. Master is er nou heel wis van. Er zit een spook in squallen. Matten zit nog efter de tonnen. Op de tonnen zitten plaatsjes van fruit. Matten snuift. Wat roekt er daar? Ik rook appels en bananen en cheese. Cheese. Oh, daar heb ik wel zin in. Oh, en al dat lekkers, dat zit je vast in de tonnen. Het ondouweske moeske kroept in de tonnen. Hij biedt een stik uit een rede appelwaai. Hij eet lekker van een gele banaan. De cheese gaat heel dol op. Zo. Nou, dat weer lekker. Master liet de bijen opruimen. Ze zitten even letter in een ruimte. Nou, pak je hem fruit maar, jongens. Riemer, die doe het maar even uit. Matten zit heel stil onder in de tonnen. Riemer deelt alles uit. De ton is leeg. De bijen mag nou eten van master. Maar och heden. Master, daar heeft hij van mijn appel eten. Master, mijn bananen zijn stop. Master, mijn cheese is voort. Ik ha me nog van die spoekerij in squallen. Hij pakt de lege ton en houdt die op een kop. En waar roegelen het op een vlier? Au. Matten de moes. Hij draaft de klas uit de gang terug het plein op naar zijn holzita. En master zei: Daar gaat het spook, jongens. Het wie maar een liedske. de bijen met een laatje. En even later werken ze weer verder over de moes. Morgen is Matten de Moes er weer. Nog maar lekker koesen. Ontmoen.